Er binnen meer thuisbevallingen in Matheest-Friesland na de sluiting van de bettenzorg in het ziekenhuis van Dokkum. De verwachting weer dat een protevrouwelijk kierseizoen voor een bevalling in het ziekenhuis in Drachten, maar dat blijkt net zo te wezen. Nevens de inspectie voor de seizoenszorg is de kwaliteit van de zorg door de verloskundigen goed. Er hoeft in principe nooit weer een donksilo in om die skin te maken. Een technische trapbraak maakt het mogelijk de silo's nou van boet naar de reiniging. Het gaat om een apparaat dat mij ontwikkeld is door het bedrijf Heres Pomptechniek van Abbegeer. Dat bedrijf belut ze bij het ongeluk in Makkingeer. Dit van Simmer, drie meesken bij om het lippen kwamen. De vakboen praat nu verder met rederij Doeksen. Hier hebben de partijen en ik al bij elkaar om tafel zitten voor een conflict door de werktijden. Dat wie ontstient doordat Doeksen de dienstregeling aanpast heeft. Personeel weet nog net meer wanneer en hoe lang het ze werkje matten. Intussen binnen afspraken maken hoe het werkje van heeguit 5 dagen in zondagen tijd. De dagopvang van zwalkers en drugsverslaafden verhuist net naar de Wurmerpoorten. Dat heeft BMW van Ljouwert besletten. De combinatie met de nachtopvang daar is net goed, dat blijkt uit het rapport. De groep mensen die het opvangen wordt is dan zo goed dat het dreig is om een goed staffenzorg op te houden. Vannacht een soort bewolking, halve graden. De wind is aan de kust en op het water vrij krachtig en draait naar het eerste. Morgen is bewolking, letterlijk komt de zinnen erbij. Het wordt 16 graden. De eerste wind is vrij krachtig en daardoor is het morgen wat skraal.